Oh, dat is voor mij nieuws, want dat heb ik niet gehoord. Ik weet inderdaad, en dat is natuurlijk afgelopen zaterdag, heeft onze koning gesproken, heeft aangegeven dat hij herhaalde eigenlijk wat ook onze regering heeft gezegd. Hè. We maken excuses voor het slavernijverleden. De koning heeft daar nog aan toegevoegd dat hij ook vergiffenis vraagt voor datgene wat zijn familie heeft gedaan. Voor mij is niet bekend dat er mensen zijn die die excuses niet willen accepteren. Maar als dat zo is, dan ga ik graag met hen daarover in gesprek. Want wat onze regering betreft hebben we die excuses met oprechtheid gemaakt. En is ons doel vooral met elkaar samen te kijken naar wat is er in het verleden gebeurd. Wat heeft dat nog voor betekenis vandaag? En hoe kunnen we zorgen dat we samen blijven werken aan het zorgen dat met name die gevolgen ook van slavernij die we vandaag de dag nog zien in Nederland, wellicht ook hier op Aruba, dat we daar zo goed mogelijk aan het werk kunnen om die aan te pakken, om te zorgen dat die gevolgen er niet meer zijn en dat we samen kunnen werken aan onze toekomst.